Oh my god, dit is echt piece of art. Zeg mijn vriend, ga je dag zeggen? Die lijkt mij echt doet gaan wenen, dus daar kijk ik eigenlijk niet zo erg naar uit. Hallo guys, ik ben Evelien en welkom bij een nieuwe vlog. We zijn momenteel net toegekomen in Dubai. We gaan even onze valiezen halen. Wiki is even denk ik naar het toilet met zijn manager. Sjoerd is er ook bij. Het is heel erg leuk. We hebben een zeer goede vlucht gehad. En nu even wachten op onze bagages. En nadien gaan we naar het hotel. Ik heb eigenlijk gewoon vanmorgen geen make-up opgedaan. Ik denk dat ik ben opgestaan om 5 uur of zo. Maar ik had gewoon echt geen zin om mascara op te doen. En foundation. Dus we gaan straks eigenlijk naar Terrasolis. En dan moet Vic eigenlijk 2 uur nadien direct draaien. Dus ik ga mij klaarmaken. Ik ga mijn valies uitpakken. We gaan even iets eten. Dus ja, vanavond sowieso gaat het nog laat worden. Ik denk tot 3 uur of zo. Maar ik zie jullie zeker straks. En dan ga ik jullie ook even het hotel tonen en zo. En eigenlijk zijn we hier dus tot dinsdag. Dus dinsdag vertrekken we al terug. Dus eigenlijk zijn we hier 2 volle dagen. Ja, eigenlijk wel. Dus ja, bon. Dat is niet super lang. Maar toch een leuke trip. Dus ik neem jullie mee in deze vlog. Hallo guys, we zijn net toegekomen in het hotel en dit is onze kamer. We zijn ons even aan het klaarmaken. Ik moet nog juist mijn mascara doen en dan we're all ready. Ik ga jullie even tonen hoe dat het eruit ziet. Ik ga deze top uiteindelijk aandoen met een shortje, maar ik denk gewoon sneakers. Het gaat misschien het makkelijkste zijn. Mijn valies, picks en spullen. Mooie outfit hoor. Ja, echt heel mooi. Dit is het uitzicht in onze kamer. We hebben ook zelfs een zwembad. Oké, guys, dit is de outfit. Ik zie er zo bleek uit, dus don't look at my legs. En ik vind deze schoenen er ook niet echt ideaal op, maar ja, ik had dus normaal hakken voorzien. Dat was iets eleganter geweest. Maar bon, Chillem is hier dus ook en ze zei tegen mij, ik heb sneakers aan omdat hij gewoon meer comfy is. Dus daarom dat ik ook mijn sneakers aan heb, want ik wil toch wel even ja, kunnen bewegen of zo. Ik heb mijn shortje aan van Prada, mijn vestje ook. Deze top is van Lovers and Friends. Dan heb ik deze handtas erbij aan en dit zijn mijn New Balances. Bon voilà, ik moet morgen echt een beetje kleur nemen, want ja, het ziet echt dat heel slecht weer is in België, dus. Maar daar gaan we morgen even werk van maken. Oh my god, ik ben zo excited voor Vic, want deze set of dit podium is zo huge dat dit voor hem ook wel echt een big deal is. Dus ja, ik kijk er mega naar uit voor hem. Ik ga super hard supporteren. Ik heb er heel veel zin in. Zeker ook om mijn vriendinnen even terug te zien. Ik heb Chillem al zo lang niet meer gezien, dus dat is wel echt leuk. Dus ja, ik zie jullie sowieso straks. Allee, ik ga gewoon alles filmen van Vic en Seth. Dus ik kijk er heel erg naar uit. Ik heb zelfs al berichtjes gekregen van mensen via Instagram dat zij ook komen kijken. Dus dat is echt wel super tof. Ik wist niet dat er zoveel Belgen hier in Dubai zaten nu. Dus mega epic. Dus ik neem jullie mee en ik kijk er super hard naar uit. Ready or not, here I come.
Okay, the day after. Yo. Vic heeft gisteravond echt een waanzinnige set neergezet en we zijn allemaal heel trots, hè? Binnen 50 minuten moet ik terug beginnen. Ik ben ook zat van gisteren. In 6 en 3 uur. Thomas, hè? Ik ben blij dat hij nog tijd voor ons heeft. Wat zeg je? Dat hij nog tijd voor ons heeft. Ben je moe? Nooit. Ben je moe? Nooit. Hey, dus bovenlui, Vic moet straks daar terugdraaien aan het zwembad. Nooit. En het leuke is natuurlijk ook dat je dan naar Dubai komt voor het mooie weer. En ja, dat is fabelijk. Echt waar, je hebt zoveel pech in het leven. Maar nee, dus je bent zo'n pech voor. Nee, maar dat is niet waar. Maar altijd als we naar Dubai komen, hebben we slecht weer. Altijd. Ja, maar altijd, dat is wel echt waar. Dat had gewoon knokken kunnen zijn. Het is alsof dat wij hier het weer bepalen. Als wij komen, is het slecht. Ja, dat is zo. Life van het blanke ja. Sarah, dat moet je weten, Sarah is voor het pik geboren in het leven. Maar dat is zoveel pik dat een meisje heeft. Nee, dus voor alle duidelijkheid, ik ben zeer blessed voor alles. In mijn leven, maar... Voor alles. Ook voor deze frieten met hamburger. Die hamburger is echt fucking dom. Ja, ziet er kei lekker uit. Vanuit de regen naar de buik. Ja. Vanuit de regen naar de regen. Naar de regen. Dus ik dacht vandaag wat kleur te pakken, maar het zit er helaas niet in. Zullen we meestaan aan de DJ van de bank? Hello everyone, ik heb me net klaargemaakt omdat wij nog iets gaan eten bij Zuma. Het is echt mijn favoriete restaurant hier in Dubai. En ik heb me dus mooi gemaakt om te gaan eten. Ik heb een jurk aan van de Attico. Vandaag was het eigenlijk heel slecht weer. Het was super bewolkt. Daarmee dat ik ook niet echt heel veel heb gefilmd of zo, want het was ook niet echt leuk of zo om te vloggen. Er was ook niet heel veel volk aan het zwembad of zo, omdat het gewoon aan het regenen was. Dus dat was wel echt zonde. Maar Vic zijn set was super nice. Ik denk dat hij van 1 tot 5 toch heeft gespeeld, dus 4 uur aan een stuk. Maar het was alszins wel super gezellig. We hebben gewoon wat aan het zwembad gezeten en wat bijgebabbeld. Met mijn vriendinnen dan. Dus ja, ik heb me heel snel omgekleed. En ga ik jullie nu even tonen wat ik aan heb. Mijn valies ligt hier nog steeds zo. En ja, ik denk dat ik ook niet echt van plan ben om die uit te pakken. Omdat dat natuurlijk misschien wel zonde is. Aangezien dat ik morgenavond mijn valies al terug moet inpakken. Dus ja, whatever. Morgen wordt het wel mooi weer. Zeggen ze toch althans. Ik denk dat wij morgenmiddag met heel de groep gaan lunchen. Blijkbaar een nieuwe hotspot in Dubai, dat zeer leuk is. Dus ik neem jullie ook zeker mee morgen. En dat is het plan eigenlijk voor morgen. Ik denk niet dat wij nog iets speciaals gaan doen. Ik wou nog eens super graag naar de mall gaan. Dus misschien dat we dat ook wel nog gaan doen. Maar dat zit eigenlijk voor deze trip. Want dan vertrekken wij weer dinsdagochtend vrij vroeg. Dus ja... Dat was een beetje onze trip naar Dubai. Zeer kort, maar het was wel zeer leuk. En gisteren de set was niet normaal. Ik was echt blown away. Vic heeft dat zo goed gedaan. Ik ben echt super trots. Er kwamen heel veel mensen naar mij eigenlijk. Dat zeiden van amai, who is this guy? He's playing so, so good. En dit en dat. Dus ik dacht echt van amai. Dat is wel vrij zot dat zo mensen van andere landen toch wel echt zo impressed zijn. Dus dat deed mij super veel deugd om dat te horen. Maar bon, anyways, ik ga jullie nu even tonen wat ik aan heb. En deze spiegel, ik zie dus nog altijd super bleek. Want ja, ik zie geen zon momenteel. Ik heb vandaag geen zon gezien. Maar oké, mijn kleedje is dus van de Attico. Ik heb mijn oorbellen aan van Bottega Veneta. En mijn hakjes zijn van Amina Mouadi. Oei, sorry. Maar ik zweer het u, dit zijn de beste hakken ooit om op te wandelen. Ik heb hier gewoon nooit pijn mee. Dus echt, ja, I love it. Ik vind het gewoon echt 10 op 10. Dus zo, dan gaan we nu naar Zuma vertrekken. Ik heb er zoveel zin in, want Vic zei daarnet van oké, schat, wat gaan we nog doen? En ik zei van oh my god, ik wil zo graag naar Zuma gaan eigenlijk. Want voor vorige vakantie, vorig jaar in november, waren we er niet geweest. Dus ja, normaal ga ik elke keer als ik hier ben, dus nu wil ik echt gaan. Dus dat gaan we doen. En ja, ik neem jullie mee. Ik heb er super veel zin in. Ik heb expres vandaag ook niet super veel gegeten. Omdat ik gewoon mijn honger wou sparen voor vanavond. Om gewoon extra veel te eten, omdat het zo lekker is. Ik moet eerlijk gezegd toegeven dat ik vandaag best wel een kater had. Ik stond op met barstende hoofdpijn. Dus ik had echt
iets te veel gedronken. Normaal zijn er mensen dat als die een kater hebben, dat die zeer veel eten. Maar bij mij is dat dus niet het geval. Ik word daar soms best misselijk door of zo. Dus vanochtend had ik wel zo... Allee, vanmiddag, sorry. Ik ben om 11 uur of zo opgestaan en dan heb ik een burger gegeten deze middag. Dat was wel zeer lekker. Maar dan van heel de dag eigenlijk niks meer, omdat ik gewoon... te misselijk wordt als ik gewoon nog maar aan eten denk, als ik zo slecht ben. Dus ik heb eigenlijk niet echt van die cravings, maar het is eerder, ja, dat ik zo zin heb in een iced tea of zo in de ochtend. Dat klinkt absurd, maar altijd als ik een kater heb, wil ik een iced tea drinken. Of een Aquarius, omdat dat echt gewoon mega helpt. Dus ja, ik ben wel blij dat ik eigenlijk niet zoveel heb gegeten. Dan kan ik nu gewoon extra genieten en superveel eten bij Zuma. Dus ik kijk er heel erg naar uit. En ja, ik neem jullie mee. Tot straks. Gezellige date night met mijn snoepie. We zitten gezellig aan de bar. Dit was onze wens. Yesterday. Hi. Thank you. This is your avocado asparagus salad. Thank you. Some grass. Hello guys. Good morning. We zijn vandaag maandag en het is vandaag onze laatste dag in Dubai hier. Het weer is hier eigenlijk nog steeds niet zo top, wat dat heel jammer is. Er is zeer veel wind en het is best koud, dus wij hebben eigenlijk besloten om nu te gaan golven. Dus we gaan naar Topgolf, omdat dat toch wel een leuke activiteit is nu als het niet zo mooi weer is. En Sjoerd heeft dat ook nog nooit gedaan. Dus het is wel leuk de eerste keer om daar naartoe te gaan. Ik heb dus even iets makkelijks aan om te gaan golven en dan heb ik in mijn zak mijn strandoutfit, want straks gaan wij dus lunchen bij Maison de la Plage, denk ik. Blijkbaar een nieuwe hotspot in Dubai, super nice, dus daar gaan we straks naartoe. Mijn oorbellen die ik aan heb zijn van Swarovski. Ik heb een cropped t-shirt aan van de Zara, gewoon even zwarte. Mijn jeans is van Margiela, Maison Margiela. En dan heb ik deze schoenen erbij aan. Dus dit is de outfit. Straks heb ik ook zo een volledig witte outfit. Dus een witte broek met een witte top met zo parels en een cape. Het is best wel leuk. En dan gaan we nu vertrekken. Ik heb zin om te golven. Ik heb er echt zin in. Tot zo. Wauw. Amai, liefje. Nooit. Goed zo. Goed hè? Heel goed. Wereldbal. Mega. Ja! Wow. Zet er ons in. Knap. We zijn gezellig met z'n drieën in de mall. Maar ik heb mijn bankkaart niet mee, dus het wordt een goedkope avond. Dus dat is zeer goed nieuws. Maar we gaan hier straks dus eten bij een Libanees restaurant. Echt een van mijn favorieten hier in de mall. Daar heb je dus ook zicht op de fountains en de Burj Khalifa. Ik neem jullie sowieso mee. Het was vanmiddag zo lekker. Dat is echt een aanrader, die Maison de la Plage. Echt nog nooit zo lekker geluncht, trouwens in Dubai. Dus zeker de moeite, leuk dat je om eens te doen.
guys, good morning. We zijn vandaag donderdag en ik vertrek zo meteen naar Parijs. Ik heb heel lang getwijfeld eigenlijk om te gaan, omdat ik sinds dinsdagochtend heel erg nice. We waren nog in Dubai. Heb ik ineens echt mega veel spierpijn gekregen en echt een grieperig gevoel. Tot uiteindelijk nu, gisterennacht of zo, had ik gewoon zoveel pijn aan mijn keel dat ik bijna niet kon slikken. Echt een branderend gevoel. Ja, mijn amandels zijn ook echt super gezwollen. Eigenlijk gisteren was ik echt totaal niet goed en dan vanmorgen ook niet. Dus ik dacht echt van, oh nee, ik ga dat moeten annuleren, want ik kan gewoon niet gaan omdat ik mij gewoon te zwak voel. En ik had gisteren ook wel heftige koorts. Ik weet in Dubai dat ik ineens zo wakker werd 's ochtends en dat ik gewoon klets nat was. En ook mijn bed en zo, dat Vico zei van, ça va of zo, maar dat was dus echt inderdaad puur omdat ik dus koorts had. Het gaat nu eigenlijk nog niet zo heel goed, maar ik heb dus echt heel veel medicatie mee in mijn handtas. Ibuprofen, Dafalgam, echt van alles, puur voor tegen mijn keelontsteking. Maar ik moet zeggen, overdag gaat het wel, het is altijd zo op en af, maar vooral 's avonds wordt het erger en krijg ik hevigere pijn of zo. Wordt de pijn bedoel ik hevig, best hevig. Dus ik hoop echt dat het gaat lukken. Maar bon, ik drink al denk ik 3 dagen geen cola zero meer. Ik heb geen alcohol ook meer gedronken omdat ik gewoon te veel pijn heb. En dat is ook gewoon niet chill voor je keel, hè, omdat ze drinken. Kun je zien, Janne? Kun je meekijken? Dag, mijn vriend. Kun je dag zeggen? Wat is dat? Ja, Joey is dus net terug van bij mijn mama. Heeft het er heel goed gehad. Ik ben tot morgenavond sowieso weg. Dus ja, hij gaat blijven bij papa. Ja, zo'n mooie koekjes. En ik heb al veel berichtjes gekregen, Joey. Luister eens. Ela, er zijn heel veel hondjes naar jou kijken op het scherm. Ja, hondjes die ook kijken naar mijn vlog en die zot zijn op jou. Ja, ik krijg daar heel veel berichtjes van, dus dat is heel erg lief. Dankjewel. Zeg maar dankjewel. Dankjewel. Oké. Dus ja, ik vind het echt super rot, want het lijkt precies wel alsof ik elke week iets voor heb. Maar ik denk echt dat het de combinatie was. Wij zijn toegekomen in Dubai. Ik had amper geslapen. Wij zijn toegekomen in het hotel, denk ik, rond 11 uur of zo, 's avonds. Dan ben ik direct omgekleed. Dan doorgedaan tot 4 uur 's ochtends. Dus ja, dat is natuurlijk ook wel ergens logisch dat ik misschien een heel klein beetje kapot ben. En dan dagen nadien hebben wij ik ook niet echt zo mega goed geslapen. En ik heb ook heel veel... Vic slaapt altijd met airco, maar ik haat dat met airco te slapen, omdat die airco-bak echt recht boven ons was. Dus dat was continu aan het blazen, 's nachts in mijn nek. En ik denk daardoor gewoon dat ik het heb gehad. En dan plus ook gewoon de vermoeidheid en zo, dat ik niet echt veel had geslapen. En dan ineens, dinsdagochtend had ik het vlaggen, hè. Dus fantastisch. Ik ben daar wel best gevoelig aan, zo moet ik eerlijk gezegd zeggen. Dat ik wel echt snel zo pijn heb aan mijn keel. Totaal niet snel ziek ben, maar snel pijn heb aan mijn keel. Jongetje, mama gaat zo meteen vertrekken en dan blijf jij hier, hè. Maar ik ga jij zo missen, mijn jongen. Ik word zo meteen opgehaald om naar Brussel-Zuid te gaan. Dus we nemen daar een trein, ik en mijn mama. Dan komen wij toe, denk ik, rond 2:30 of zo. Ik denk dat wij dan misschien iets gaan eten in het hotel. We logeren trouwens in een heel, heel mooi hotel. Dus ik kan niet wachten om jullie mee te nemen. Dan moeten wij eigenlijk klaar zijn om 8:00 's avonds, omdat wij dan naar het event gaan. Ik ben heel erg benieuwd, want ik ben er dus ook... ik heb nog nooit gedaan met Delvo, dus ik kijk er wel naar uit. En dan gaan we gewoon slapen, dus niet zoveel speciaals. En dan morgen eigenlijk nog een dagje Parijs. Ik ga snel nog even Joey in zijn bench zetten. En dan gaan we vertrekken naar Parijs. Ik zie jullie straks. Oké, we zijn net toegekomen in onze kamer. En ik heb er alweer een nice koortsblaas bij gekregen. Amazing. Maar de kamer is wel cute. Een heel mooie kamer eigenlijk. Beetje princess vibes. Mama is sterk bezig met ruimte te krijgen. Ik krijg niet op. Dus ja. Dus ook een envelopje. Hier ook de badkamer, is ook heel erg mooi.
En dan weet ik niet eigenlijk wat we nu gaan doen. Wat is het plan? Of wat gaan we doen nu? Misschien we gaan wandelen of zo? We zijn ja, aan het wandelen. En mama kwam hier even. Ze stopte even voorbij een boekenwinkel. En ik zei haar, waarom stopt je? En ze zei haar, ik heb een leuk weetje. Hier kwam Karel Lagerfeld altijd zijn boeken kopen, omdat hij heel graag boeken las en hij was er gewoon super veel mee bezig. Maar het is een zeer, zeer mooie boekenwinkel en ik ga jullie nu meenemen, want ja, ze hebben hier echt boeken van, ja, dat over echt van alles gaan, over dieren, over mode, over ja, alles eigenlijk. Het is insane. Dus hier inderdaad zo over Balenciaga, over een boek over Tom Ford. Echt, echt van alles. Audrey Hepburn. En het is een gigantische boekenwinkel. Heel erg mooi. Dus we gaan eens kijken. Oh my god, dat vind ik heel cool. Tof, hè? Ja. Het is gewoon, hè, die kleur. Oké, hello everyone. We zijn net terug in het hotel en hier staat een pakketje van Delvaux met een handtas erin. Die ga ik dus vanavond dragen bij mijn jurk. Grappig genoeg moet ik dus wel vertellen dat ik andere kleedjes had besteld. Maar die waren allemaal niet mooi. Dus ik ga nu mijn jurk aandoen dat ik op de kastaar zijn had. En ik wou eigenlijk echt wel iets anders vinden, maar ja, alles wat ik had besteld was niet mooi of paste mij niet mooi. Dus bon, voilà. Dan gaan we toch gewoon voor een even zwarte jurk, wat dat ook prima is. En dan ga ik jullie nu even tonen hoe dat de handtas eruit ziet. Oh my god, dit is echt piece of art. Oh my god, sorry, maar hoe mooi is dit? Amai, dat is mooi. Dat is mooi, hè? Ja, ik vind het echt, wauw. I'm impressed. Er staat zo'n appel op. Mooi, dat is mooi. Mooi, hè? Ja, ik ben echt mega fan ook. En wel, waar is de appel? Geen idee. Is er geen uitleg bij? Nee, er is geen uitleg bij, maar... Ah, en van binnen is dat goud, mama. Dat is nice gedaan. Mooi. Een speciale editie. Ik denk dat ook. Ah, wel, dat vraag ik me... Ik ga dat dus wel straks eens vragen, want ik vraag het mij ook af. Er moet toch, volgens mij is dat toch van een speciale kunstenaar of zo. Oké, dus we hebben eigenlijk totaal geen idee wat dat zo het plan is voor vanavond. Ik denk dat het een soort van diner is of zo. Ik denk dat we ons daaraan moeten verwachten, maar voor de rest heb ik eigenlijk geen idee. Dus ik neem deze sowieso mee, want deze is gewoon too cute. Echt adorable. Ik ga me nu klaarmaken. Ik denk dat ik een beetje mijn make-up ga fine-tunen en de hair. En dan gaan we ready to go. Yeah. Ik vind dat ik er heel gezond uitzie in mijn gezicht. Maar oké. Ik heb mijn gezonde buik, gezonde gezicht. Ja, en dat mijn buik ook wat bloated staat. Ik denk dat dat is omdat ik me niet zo super goed voel. Dat is ook wel ergens logisch, hè, niet? Ja, dat weet ik niet. Ik heb me dat ook uit of zo. Mijn mama ziet er ook echt fabulous uit. En dit is mijn outfit met mijn veel te cute tasje. Dat is echt gewoon. Ja, mooi, hè? Ik ga het even terug toedoen. Ja, zo mooi. Kom direct, hè? Ja, oké. Okay, kijk hoe mooi. Oh, oh, oh. Ja, en ik heb een jas daarover aan van de kost, trouwens. Dus dit is de outfit. En dan gaan we vertrekken. Wacht, ja, dat heb ik niet in de positie. C'est une heure de travail, c'est une semaine de travail. Hier, nous le doulons, c'est un diner et un petit peu de cours.
en spelen met de nuance. Ja, dat betekent niet vaak dat het in de pauze gaat. En echt ook leuk, deze installatie met de Caprice, die dan ook een mooi bewijs is dat we met ons archieven eindeloze mogelijkheden hebben. Ik ga nog pre-made Sarah Kansas. Dat is ook heel nice. Ja, eigenlijk ziet het er buiten uit van. It's gorgeous. Good morning, guys. We zijn vandaag vrijdag en oh my god, mijn mama heeft de mooiste outfit ooit aan. Ik ben echt jaloers en ik ga dit zo zwaar pikken. Weet je, het is een no-yet. Ja, hoe gaat het met mijn stem? Fantastisch. Ik voel me echt zo miserabel. Maar het was gisteravond, wauw, wat een etentje en wat een tentoonstelling van Delvaux. Ze hebben dus al hun tassen gezet, dat was in een soort van appartement. De laatste nieuwe. Ja, de laatste nieuwe eigenlijk, maar ook oude modellen, zo limited editions dat ze ooit hebben ontworpen. Dus echt, het was echt moeite om naar daar te gaan. En we hebben er mega van genoten. Hè? We hebben heel interessante mensen ontmoet. Ja. Ze zetten daar ook ineens bijna heel de wereld. Mensen uit Amerika en zo en Azië, dus het was wel echt zot. We gaan nu even ontbijten. En dus blijkbaar hiernaast zit die bekende bakker, Cédric Collet. Oh my god, daar moeten we straks eigenlijk naartoe gaan. Maar blijkbaar is er altijd een file van echt een uur voor die croissants te proeven. Maar mijn mama heeft hier al eens gelogeerd. En die zei tegen mij gisteravond dat ze blijkbaar hier echt mega lekkere croissants hebben. Dus ik begin mij sterk in vraag te stellen of die croissants gewoon hier niet levert. Dus het ontbijt gaat echt doorslaggevende factor zijn. Ik ben zeer benieuwd of dat de croissants zijn van hem. Dan ga ik straks ook, we gaan sowieso even wandelen. Dan ga ik straks ook filmen waar dat de bakker is. Oké, dus we got it. Dit is de patisserie van Cédric Grollet. En we zijn heel benieuwd om dit te proeven. Wauw, wauw, wauw. Spannend, hè? Ga jij de eerste hap nemen? Ga jij het wagen? Ja. Amai. Ze zijn eigenlijk te mooi om ja, te eten. Ja, daarom. Ik vind het teleurstellend. Het is gelijk niet vers. Wat is uw review? Ik vind die gewoon niet goed. Ik heb het al beter gegeten. Ik ook. Gisteren terug van Parijs. Ik heb gisteravond niet meer gevlogd. Dat ik gisteren dus best nog slecht was. Maar zoals jullie kunnen horen ben ik vandaag al stukken beter. Ik kan weer deftig eten en slikken en zo. Maar gisteren had ik even nog een moeilijke dag. En het is best wel zot, want ik ging normaal gisteren iets doen met Celeste, maar die had mij dan ook gestuurd dat ze ook zelf superveel zeer had aan haar keel. Dus ik denk echt dat zwaar de ronde doet. Dus ja, ik ben er wel helemaal door. Dus ik ben wel blij. ik moet af en toe wel nog zo wat hoesten, maar voor de rest heel chill. En wauw, wat een trip naar Parijs. Ik heb er zo van genoten met mijn mama. En uiteindelijk, ja, ondanks dat ik mij niet goed voelde, heb ik echt wel alles eruit gehaald en hebben we er echt super hard van genoten. Het hotel was zo mooi. Het diner was echt niet normaal georganiseerd. Het was ook zo mooi om eens te zien. Heel het proces dat bij te pas komt om een handtas van Delvaux
te kunnen creëren. Dus het is echt wel heel knap om te zien, omdat ik daar eigenlijk totaal geen idee van had ervoor. Dus het is wel heel leuk om eens te zien hoe dat allemaal in zijn werk gaat. En Anaïs had ons uitgenodigd. Zij werkt dus bij Delvaux. En zij is ook zo, zo lief, echt waar. Ja, echt waar. Ze heeft zo goed gezorgd voor ons. En het was gewoon een heel leuke trip. En ik mocht echt een kei mooie handtas meenemen naar het event. Dat was eigenlijk een speciale editie met Appeltje. Dus ik ken de Appeltje van Margriet. Dus het is best wel leuk, een leuk weetje. Zoals jullie hebben kunnen zien was dat dus een tas met een appeltje op. Maar prachtig gemaakt. Ik heb het helemaal bestudeerd. Om te zien hoe dat ze die appel erop hebben gekregen. Dus ze hebben dat eigenlijk onderin gestikt of zo op een of andere manier. Dus echt heel nice gedaan. En dat was dus ook best grappig. Want ja, ik wist uiteraard wel dat Margriet een Belgische kunstenaar was. Maar ik begreep nooit echt zo waarom een appel. En blijkbaar is er dus een heel gekend schilderij, een kunstwerk van René, die dat dus een persoon had geschilderd met op zijn gezicht een heel grote appel eigenlijk. Een grote groene Granny Smith appel. En daardoor dat dat dus het symbool is geworden. Er is ook een museum en ze hebben dan nu ook die grote groene appel op het dak geplaatst. Een soort van memorial of zo. Nee, memorial niet, maar een symbool. Dus ik wil eigenlijk echt wel eens naar het museum gaan. Want dat was ook interessant. Mijn mama zat eigenlijk naast de man die dat eigenlijk de foundation van Margriet eigenlijk beheert. Dus dat is ook wel boeiend dat hij naast ons zat. Zeer toevallig ook. Maar natuurlijk, die werkt dus met Delvaux ook samen. Dus die heeft die collectie daarmee uitgebracht. Dus dat waren allemaal zaken dat ik dus niet wist. Dus best interessant. Maar het was echt heel, heel erg leuk. En ik wou de handtas eigenlijk kopen of zo, omdat ik het echt een zeer speciaal item vind. Ik had het ook nog nergens gezien. Maar helaas was het dus een PR-sample dat ze uitlenen en kunt het dus niet meer kopen. En dat vond ik heel erg jammer. Wat wil ik nog vertellen? Ik ben begonnen mijn serie te kijken. Oh my god, ik zag dit zoveel passeren op TikTok en Instagram. Het noemt dus One Day. Misschien dat jullie ook al hebben gekeken. Ik heb dus heel veel schrik, want ik ween zo snel bij van die emotionele films en zo. En ik voel nu al doorheen de reeks dat ik een beetje emo word. Dus ik heb echt super veel schrik dat het nog erger gaat worden, want ik had dat zo gepost in mijn story en er reageren echt mensen van dat ze ook keihard hebben moeten wenen. Dus ik denk echt dat ik bij het einde, ik moet nog 4 afleveringen kijken, ik denk dat ik mij echt dood ga wenen. Dus daar kijk ik eigenlijk niet zo erg naar uit. Maar ik wou het wel gewoon echt zien, omdat het blijkbaar zo'n mooie serie is. Ik ben nu aan het kijken en je moet er even in komen, maar het is echt een prachtige reeks. Ik ben echt super hard ontroerd nu al. Dus ik kijk er echt naar uit wat het einde gaat brengen. Allee, ik kijk er niet naar uit, want het is super sad, hè. Maar ik moet er nu nog 1, 2, 3, 4 kijken. Laat even weten in de comments wie dat deze reeks heeft bekeken al. Wat jullie ervan vonden. Want ik denk, als ik mijn vlog beëindig, dat ik zeker het einde al ga gezien hebben. Dus misschien straks al. En dan geef ik jullie even een update hoe ik me voel. De voetbal staat op omdat ik voetbal aan het kijken was. En ik ben een serie aan het kijken. Dus voilà. En Vicky is trouwens even frietjes gaan halen. Hé, Mionne? Is papa frietjes gaan halen? Oh, dat ben jij, Joey. Dat ben jij. Ja, Joey was dus op bezoek geweest bij mijn mama. En Joey heeft een nieuwe addiction. Wat niet zo heel nice is, want nu moeten we dat overal mee naartoe nemen. Maar mijn mama was bij haar beste vriendin en zij geeft altijd haar hondje korrels, maar zij doet daar zalmolie op. Dus je kunt dat kopen in een bus en blijkbaar is dat super gezond voor hondjes, voor hun vacht, voor hun gewrichten, voor hun botten, whatsoever. En natuurlijk waren wij weg en mijn mama stuurt ineens naar mij, Joey is echt zot op van die kaasbotjes. Dus dat zijn kaasbotjes. Hij is daar echt gewoon, hij vindt het gewoon heerlijk.
Hij geniet er zo hard van. Is ook wel chill, want dan is hij even minder actief dan. Die hele tijd op dat bordje te bijten, dus. En ja, zijn leven hangt er echt precies vanaf. Het is niet normaal. En ja, dus nu, als wij weggaan, moeten we altijd die bus zalmolie meepakken. En mijn hond stinkt nu naar zalm, naar vis. Dat ook heel erg nice is. Nat dus. Ja, ik vind het gewoon echt vies. Zijn snoet stinkt gewoon keihard naar zalm. Dus dat vind ik wel best vies. Dus nu is hij daar verslaafd aan en kan hij gewoon geen korrels meer eten zonder die olie erop. Maar oké, okay, we zullen zien. Ze zeggen dat hun vacht daar keihard van gaat blinken. Ik hou jullie up-to-date. Maar ja, ik zou zeggen, test het eens bij jullie hond. Als jullie honden hebben. Maar het is wel echt gewoon, ja, uw hond kan niet meer zonder geen tijd. Dus thanks, mom. Maar wel heel lief, natuurlijk. Ik ga even verder kijken. Oh my god, ik zit aan de laatste aflevering. Dit is niet normaal. Wat wel. Oh. Dit is zo fucked up, deze serie. Wat? Ja, ik ben totaal niet rustig om iets anders of zo, maar... Het is echt super heftig, wauw. Ik zit nu in het midden van de laatste aflevering. Dus ja, bon. Ik denk dat het nog wel wat erger gaat worden. Bon, ik denk dat ik het hierbij ga laten, want ik ga gewoon nog meer moeten pleiten, denk ik. Dus het is echt zo'n mooie serie, maar ik kan dit gewoon niet aan hoe erg dat dit is. Oké. Okay. Ik ben heel blij dat ik even eens ga douchen, want het is echt heel heftig. Dus ja, als er iemand van jullie One Day wilt kijken, ik ga dus sowieso 100% trainen. Sowieso. Hello everyone. En waar ben je aan het kijken? Oké, okay, ik moest mijn vlog dus nog beëindigen. Ja, ik zie net even in de tuin een licht flikkeren. En ik denk dat dat is omdat Joey daar gewoon net op heeft geplast. Dus ja, dat gaat mijn mama niet zo heel prettig vinden. Maar oké, okay, ik moest mijn vlog dus nog beëindigen. Ik ga Joey even op de grond zetten, want he wants to play. Ik heb gisteren dat niet kunnen doen, omdat ik gewoon te geëmotioneerd was door de serie One Day. Dus vandaar dat ik eigenlijk zoiets had van, oké, ik ga morgen mijn vlog beëindigen. We zijn aan de zee trouwens dit weekend, dus ik heb er alvast zin in. We hebben wel wat leuks gepland, dus, en ze geven morgen eindelijk echt eens mooi weer. Dus kijken we ook naar uit. Ik zie jullie over 2 weken terug met een nieuwe vlog. By the way, laat mij zeker weten in de comments wie dat er ook One Day heeft gekeken op Netflix. Want ik was er echt, denk ik, 4 dagen zeer slecht van. I don't know why, maar dat spookte de hele tijd door mijn hoofd. En ik zat er echt mee in. Wat dat heel raar is, want... Oeh, Joey, dat is niet... Ja, je hebt net op dat licht geplast, dus daarom dat dat zo flikkert. Ik vond dat heel raar, want ik heb dat eigenlijk nog nooit gehad met een reeks of een film. Maar deze heeft mij echt enorm geraakt of zo. Omdat dat verhaal ook wel echt... Ja, iets is dat in het echte leven ook kan voorvallen of gebeuren. Dus misschien daarmee of zo... Op een of andere manier dat het mij echt heeft geraakt. Ben sowieso wel iemand dat heel snel weent bij van die emo-films of zo. Maar dit was toch wel echt next level. Dus laat mij weten in de comments of dat jullie er ook van aangedaan waren, zoals ik was. Dan wil ik ook nog vragen, als jullie nog wat zaken willen zien in mijn vlogs meer. Meer specifieke zaken rond mijn outfits of innerwear of wat ik... Doe doorheen de dag meer zaken dat jullie willen zien. Mogen jullie mij altijd ook feedback geven in de comments. Ik vind daar altijd wel dat er soms of vaak toch meestal leuke ideeën uitkomen. En dat kan mij natuurlijk ook helpen om ja, dat meer in mijn vlogs te steken. Dus voilà, dat was het. Dus ik zie jullie over 2 weken terug met een nieuwe vlog. Vergeet zeker niet te subscriben op mijn kanaal. En sorry voor deze... ja, Lanne uit outro. Dat was normaal niet zo bedoeld. En bon, nu ga ik mijn vlog beëindigen. Dus ik zie jullie over 2 weken terug. Doei!